Ik wil jullie heel graag meenemen in money en mindset. Super belangrijk. Voor mij was de groei van mijn bedrijf, die had ik niet kunnen maken zonder te gaan investeren in trainingen, in coaching, in begeleiding, maar ook in de juiste teamleden. En niet alleen dat, maar ook in het feit dat je heel goed moet weten waar dat je in keuzes maakt. Toen ik aan de start van de VIA Business Academy stond, wist ik, ik heb iets te geven. En dat kost geld, maar ik had niet al het geld liggen. Maar ik dacht, ik weet zeker, als dit gaat slagen, dan ga ik hier tonnen mee binnenhalen. Dus ik ben naar de bank gegaan en ik heb daar mijn verhaal gedeeld. Ze hebben me goed aangehoord en ze zeiden, nou weet je, wij zien hier echt iets in. Mijn eerste stap was 15.000 euro. Ik wilde eigenlijk 25, maar die kreeg ik niet. Oké, nou dan starten we met 15. We roeien met de riemen die we hebben, toch? Want als je echt iets wil geven en iets in de wereld wil zetten, dan ga je ervoor. Nou, toen ben ik dat gaan doen. Dat liep lekker. Team zijn we op gaan bouwen. De marketing werd ingezet. En ik voelde, er moet nog meer bij. De VIA Business Academy groeide. De advertenties draaiden goed. Klanten kwamen naar me toe. De omzet stroomde binnen. Helemaal happy. Ik top. Alles loopt gesmeerd. Niks kan weer fout gaan, dacht ik. Toen had ik het mis. Want op het moment dat we iets veranderden in de betalingscondities, een aantal klanten zeiden, ik betaal wat later. En in die maand was de omzet echt bijna nihil, want dat gebeurt wel eens als ondernemer. Het gaat niet altijd zo. Het gaat soms zo. Toen dacht ik, holy shit, nu hebben we echt wel even een flinke uitdaging. En toen dacht ik, als we nog morgen maar brood kunnen kopen. Zo ging het. Het is mij niet altijd voor de wind gegaan. Ik heb echt soms 3 creditcards aangesproken om alles te kunnen betalen. En hoe komt dat? Ik had wel wat grip op mijn cijfers, maar niet genoeg. Ik was niet genoeg de leider in het aansturen op mijn cijfers en winst. Dus ik zat hem nogal best wel te knijpen, kun je je voorstellen. Maar ik dacht, weet je, ik vertrouw op het universum, dit komt goed. En het kwam ook goed. Met als resultaat dat ik nu in staat ben om echt te aan te sturen op winst. Nu kan ik ook echt zeggen, de grip die ik nu heb op mijn cijfers, daarmee gaan we naar 1 miljoen. Als dat toen niet fout was gegaan, dan had ik nu niet zoveel grip op mijn cijfers gehad. Daarom leer ik dit mijn klanten ook. Niemand had mij dit geleerd. Van alle business coaches die ik heb gehad, heeft niemand mij dit geleerd. En die stress die gun ik niemand, maar ik ben er heel erg dankbaar voor. Want dat is alle negativiteit brengt weer iets moois.